Het regent. Het is een mooie dag. Voor Bollo en Max een mooie dag om te gaan picknicken. Tikkie, jij bent hem. Ah, Tikkertje. Dat vindt Bollo zo'n leuk spel. Rennen, Bollo. Tikkie. Wat is Max nou aan het doen? Volgens mij gaat het regenen. Kijk, er vallen druppels. Ja, Max heeft gelijk. Bollo voelt het nu ook. Wacht, ik heb wel wat. Oh nee, hij is kapot. Wat nu? Ja, het gaat straks misschien wel harder regenen. Wat moeten de vrienden nu doen? Ik heb wat. Misschien kunnen we met de doek van jouw knapzak een dakje maken. En daar kunnen we dan onder schuilen. Goed idee van Max. Kom. Kom, Bollo. Er is plek zat. Bollo twijfelt. Past hij daar wel onder? Gewoon proberen. Ho, Bollo. Kijk uit. Dat gaat niet lukken. Oké, misschien was dit toch niet zo'n goed idee. Oh, Bollo, het druppelt nog steeds. En als het harder gaat regenen, dan worden we helemaal nat. Bollo heeft wel een ander idee. Ah, ik snap het. We gaan een hut bouwen. Alleen dan van heel veel takken. Slim van Bollo. Nu gauw aan het werk voordat het echt gaat regenen. Bollo, we moeten echt stil werken als we niet nat willen worden. Hey Bollo, hey Max, wat zijn jullie aan het doen? We bouwen een hut om droog te blijven, want het gaat namelijk zo regenen. Regenen? Maar volgens mij... Sorry Eekhoorn, we hebben echt geen tijd om te praten. We moeten echt opschieten. Ja, maar... Hey, hey jongens... vertellen. Kijk nou naar de lucht. Eekhoorn, nu even niet. Ach, Eekhoorn. De vrienden hebben helemaal geen tijd om naar hem te luisteren. Bollo, het is ons gelukt. En het regent nog niet. Dat ziet er goed uit, jongens. Kom, laten we snel naar binnen gaan. Bollo en Max zitten in de hut. Laat die regen maar komen. Oh, Bollo, kijk dan. We zijn net precies op tijd. Maar wat is dat nou voor een geluid? Wie lacht daar zo hard? Eekhoorn. Daar had ik jullie even goed beet. Wat heb je gedaan? Ik probeer jullie al de hele tijd duidelijk te maken dat het helemaal niet gaat regenen. Moet je kijken naar die blauwe lucht. Het druppelde alleen maar een beetje. Maar jullie wilden niet luisteren. Daarom dacht ik geef jullie dan maar die regen waar jullie zo op zaten te wachten. Oh, wat een goede grap van Eekhoorn. Het gaat inderdaad helemaal niet regenen. Maar mocht het toch nog gaan regenen, dan hebben ze in ieder geval een mooie hut waar ze in kunnen schuilen.